jusqu'à ce que papa, oui, j'attendrai jusqu'à ce que oui, nayoka yo nabasambo nalingi namona yo. Sluit je ogen waar je bent. We laten deze moment in Gods handen. En sluit uw ogen waar u bent. En ik roep pastor Vina om naar voren te komen. Begin te bidden. En laat de tweede predikant in Gods handen. En we willen luisteren naar het woord van pastor Vina. Laten we bidden. Merci Seigneur. Wij danken u, Heer. Pour possibiliser encore l'émotion et la présence na yo. Want omdat we weer voor uw aanwezigheid zijn. Tema na biso ezana posa na yo. Want onze hart, want wij hebben u nodig. Seigneur, au travers de ta parole, de te sanctifier. Want aan de hand van uw woord voilà, zullen wij gezuiverd worden. En daarom zijn we weer voor uw aangezicht gekomen. C'est toi qui sonnes le cœur et qui prouve jusqu'au rein. Want jij bent degene die de hart en de nieren doorgrondt. En u kent onze harten. En spreekt tot ons voor uw glorie. Laat ieder van ons zijn deel krijgen. En die zijn hart en zijn leven zodat we ons kunnen vastklampen aan uw woord. Je recommande, Seigneur, ton serviteur entre tes mains. En ik laat uw dienaar in uw handen. Degene die u heeft gekozen om te dienen. Comme il n'a jamais prêché. En dat hij kan preken zoals qu'il parle comme il n'a jamais parlé. Zodat hij kan spreken zoals nooit. Want wij hebben vertrouwen. C'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont prophétisé. Qu'il soit poussé par le Saint-Esprit. Que dans sa bouche sortent des oracles de l'Éternel. Le ainsi dit Dieu. Pour la gloire de ton nom, Jésus, tu as envoyé ta parole et ta parole guérit. Seigneur, laisse que cette parole que tu vas envoyer ce soir, que ça puisse guérir, que ça puisse délivrer, que ça puisse donner des solutions, que ça puisse consoler le cœur abattu. Je bénis ton nom, je bénis ta présence, Dieu, parce que nos cœurs sont disponibles, Seigneur, pour t'écouter. Et nous t'acclamons pour recevoir ta parole. Alléluia. Alléluia. Als ik zeg halleluja, dan moet jullie met de vlag wijzen. Wij voor de Heer des Heeren, de koning der koningen. Seigneur.
Alléluia. Alléluia. Oh, Alléluia. Alléluia. Halleluja. Je bénis Dieu Ik zegen de Heer pour cet après-midi. voor deze middag. Nzambo asali ngai De grâce. Heer die mij de genade heeft geschonken. Le moindre, Het mindere. mais par la grâce de Dieu, Maar door de genade van de Heer je suis parmi Batu et Sengeli ba porter le bana. ben ik tussen de mensen die dat boodschap moesten komen brengen op deze middag. Et on a pamboli En Nzambe. daarom zegen ik de Heer. Je bénis Monsel Nzambe Mama Gina. Ik zegen de vrouw van God, Mama Gina. Merci pour la confiance. Dankjewel voor het vertrouwen. Merci pour la chair. Dankjewel voor het altaar. Et merci aussi à Bande Réunion pour travailler dans En dankjewel voor iedere persoon die met jou samenwerkt. Et je voudrais aussi bénir les hommes de Dieu. Ik wil de mannen van God eren op dit moment. Zegenen. Papa. Ik zie vaders. Que Dieu vous bénisse. Laat de Heer jullie zegenen. Na humilité na bino. Met jullie nederigheid. Ya pour accepter pour yo kabiso ba. Om te accepteren om ons kinderen te kunnen aanhoren. Tika nzamba pambola bino. Laat de Heer ons zegenen. Et na pamboli présence na yo kat na Ik oisi. zegen de aanwezigheid van ieder van ons hier op deze plek. Na ebi ke nzamba osa biso bola. Ik weet dat de Heer ons goed zal doen. Et na lingaki na pambola nzambe pona mutu mo particulièrement. En ik wil de Heer zegenen voor een particuliere persoon. C'est un père. Het is een vader. Na zoe ba na ba année 2000 entre 2002 tina 2005. Ik weet tussen het jaar 2000 2005 daartussenin Pasteur Piroja organizaki séminaire ou campagne. had Pastor Piroger een conferentie georganiseerd, een campagne. Et ya bengai mama Luzolo. En hij had Mama Luzolo had hij uitgenodigd. Bayaki na papa Luzolo. En ze was gekomen met haar man. Et nga na banda filmer. En ik was aan het filmen. Nazali na camera. Ik had een camera. Nazotambola na salle na. En ik was aan het wandelen lopen in de zaal aan het filmen. Malobe pa papa En Luzolo. toen hij het woord gaf aan de man van Mama Deborah Luzolo. Abanda olobabo. En hij zei dit. Abeza lokola frère oyo. Hij zegt het is net een bloem. Aotia iloba na nzambe. Hij zou het woord van de Heer verkondigen. Akoloba na para nzambe. Hij zou spreken namens de Heer. Nga nazo filmer na kanisa ke exemple. En ik was aan het filmen, ik dacht dat het een voorbeeld was. Alobi nazoloba exemple te. Hij zegt, ik praat niet over een voorbeeld. Nazoba na frère Maar ik ozo. spreek tot jou, jij broeder die aan het filmen is. Ke nzamba bengi Dat de yo. Heer die heeft jou geroepen Oloba na para. om te spreken namens hem. Et avec tout mes respects, Met al mijn respect je na remercier wil ik bedanken na présence na papa Luzolo. voor uw aanwezigheid, Papa Luzolo. Nzamba De Heer is de Heer die spreekt. et iloba ne koksama. En zijn woord die zal geschieden. Mais il y a certains jours où nzamba salaka. Maar er was op een bepaalde dag dat de Heer het Pona werkt okutanisa bato. om mensen samen te komen. Affaire ufungulelo mwasika. Om iets nieuws, iets groots te kunnen openen. Et pendant que nous faisons témoignage autre, En gedurende dat ik deze getuigenis geef, Dieu me dit de vous dire zegt de Heer tegen mij om tegen jou te que zeggen. dans le ministère na yo, In jouw bediening, il y a un chiffre salami. er is een shift wat Les temps gebeurt. à venir. En een grootheid. Tu vas mon confusion par rapport au De ministère. mensen die zullen in reperoeren zijn gedurende jouw bediening. Zoals ze vroegen aan Est-ce qu'il Saul. est aussi compté parmi les Ik prophètes? zou ook geteld tussenin de Dieu me profeten. dit de vous De dire Heer zegt mij tegen jou que te le temps zeggen. arrive. Dat de tijd die zal que le arriveren. ministère na yo, Dat jouw mais bediening qu'il y a un shift die mususu. zal een andere shift kennen. La dimension la plus Die difficile d'un die prophète. zou een andere moeilijke dimensie Ce kennen n'est van pas een lorsqu'il voit les profetie. Écritures. Het is niet de mensen die de Lorsqu'il geschriften entend lezen. parler Dieu. Maar wanneer zij horen Mais c'est lorsque God van de Dieu Heer. met la parole au cœur. Afin de bisango. Mais ça m'a bien aimé bisayo. Mais tiens, Jaya, De tijd zal Dieu m'a komen. tellement le baptême Hier zal na yo. woord van de Ah, mais Heer. lorsque ces choses auront une accomplissement, ça là on y est surtout. Doe al Et il y a pour ça là Het zal komen zodat jij het kan doen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Bo limbisa ngai. Geef mij. Biso kenda bo. Wij gaan altijd omhoog. Alléluia. Temba pesi biso eza. Het thema wat ons gegeven is. Rechercher la paix. Zoek de rust. Wana totangi yango na second. Dat lezen wat Maintenant na sepelaki in een ander na Bijbel. semence. Parce que na Bible la semence alobelo In een andere vertaling van de Bijbel staat alobi het rechercher la anders. paix. Ze zeggen niet van zoek de rust, Alobi boy. maar ze zeggen dit. Faites tous vos efforts Maak van al jouw kracht pour être en paix om in de rust te zijn. avec tout le monde, Met iedereen. pour mener une vie Om een leven te de dragen. plus en plus sain. Van boven heilig. De plus en plus sain. Van boven Sans heilig. laquelle Zonder dat ni ne verra le Seigneur. zou niemand de Heer zien. Si quoi nous est touché mais je les En amis. wat mij raakt is wat? C'est le verset 15. Het is vers 15. Alors oui boy. Veillez à ce que personne ne passe à côté de la grâce de Dieu, qu'aucune rancune d'amertume, racine d'amertume pardon,
Dit is de vers waar ik verblijd mee ben. Ze zeggen om de rust te kunnen zoeken. Ze zeggen niet zoeken. We zoeken dingen die wij verloren hebben. Maar ze zeggen om te volgen. Dat wil zeggen ik volg erachterna. En wanneer ik nog niet aangekomen ben, ik volg ernaartoe. Het is de meest moeilijke dimensie om te volgen. Want je kan horen met de persoon. Maar ben jij klaar om deze persoon te kunnen volgen? Dus het probleem in deze vers. Het gaat niet om de mensen die omsingeld zijn om jou. Maar het gaat om jouzelf. De Bijbel zegt waarom? Omdat het geen enkel wortel van slechtheid opkomt in jouw hart. En wanneer die wortels komen en dat andere mensen vergiftigen in jouw hart, dan wil het zeggen vergiftigen de mensen die omsingeld zijn. Om niet te zeggen de mensen die het gaat om jouzelf. Het begint bij jouzelf. Halleluja. Halleluja. Oh, halleluja. Halleluja. Ze zeggen het kwaadheid, het slecht. Wat jou opkomt. En wat opkomt in jouw hart. Dat niemand van genade is iedereen gegeven. Niemand moet het weghouden van de genade. Maar een persoon die weggehouden is van de genade, van het slechtheid komt op in de hart. Wat wil dat zeggen? De genade is gekomen om problemen te oplossen. Maar met je kracht kan je het oplossen. Maar de Heer, met zijn liefde, is hij komen oplossen in jouw plaats. Dus je moet niemand toelaten weggelaten van de genade. Maar wanneer iemand is weggelaten van de genade, dan komen de wortels van het haat. De verdriet op, de haat op, het vergeet. En de dingen wat opkomt in jouw hart, dat is wat jou stuurt. Om de persoon te kunnen vergiftigen. Zoek de rust met iedereen. Zoek de rust met iedereen. Als ik zelf rust heb. Halleluja. Halleluja. Laat me ons zeggen, volk van God. Ze hebben mij 40 minuten gegeven. En de Heer onze genade schenken. Het probleem is wat? Het probleem van vandaag, die we hebben vandaag in de kerk. We hebben gezien dat ze op theater hebben gedaan. Het probleem is dat. Het is niet dat mensen die dingen hebben gestuurd op Facebook. Het is niet dat mensen die dingen sturen via WhatsApp. Maar het probleem is wat? De persoon die het heeft gestuurd, die persoon die heeft geen rust in hem. Laten we ons zeggen, volk van God. Als in jouw leven jij de rust niet hebt. Als jij in je leven de rust niet hebt. Ook al wil je niet. Die zou de mensen vergiftigen die naast jou staan. De vergiftigingen die wij zien in de kerk. En je gaat zien de dingen waar je probleem is niet de pastor. Je komt naar de kerk met jouw probleem. En jouw ogen die kijken naar de pastor. En de Bijbel zegt tegen mij, wanneer je mijn ogen gaat kijken, en de pastor gaat kijken. Maar je komt naar de kerk om te kijken naar de Heer. En omdat je ogen gezingeld zijn aan de pastor. En wanneer je ziet de kleren van de pastor. En dan begin jij dingen te verdelen. Het probleem is wat? Het probleem waarmee je komt naar de kerk. Je kijkt naar de God, maar de Heer, maar je kijkt naar de pastor. Je hebt geen oplossing. Rust heb je niet. En dat duwt je. Om de dingen te eindigen bij de pastor. Zoek eerst de rust in jezelf. Jezus zegt dit. Ik geef jullie de rust. Eindig niet daar. Hij zegt, kom maar. Hij zegt, ik geef jullie mijn rust. Niet jullie rust. Maar mijn. Dat wil ik jullie geven. Dat wil dat zeggen. En toen hij Judas had naast ik zou hem niet gerechtvaardigd hebben. Ook al ga ik naar de berg. Ik ben het wijs zullen maar ik zou hem niet gerechtvaardigd. Ik heb de rust. En dat is de rust wat Jezus ons heeft gegeven. Het probleem in de kerk is die rust, dat is wat wij ontbreken. Halleluja. We komen met onze eigen rust. Maar de rust wat de Bijbel vraagt
is de rust van de zachtheid van Jezus Messias. De rust van Jezus. Ook al iemand die naast jou is. Je weet dat hij Judas is. Je zou niet in paniek raken. Maar kijk hoeveel uit elkaar. Kijk hoeveel elkaar vermoorden. Hij begint niet naast mij. Hij zegt niet van mij. Hij kan niet zeggen over mij spreken. Maar laat me dit tegen je zeggen. Ze hebben over jou geroddeld. Maar Judas, hij ging hem verkopen. En dit is één dag. Heeft hij Judas gehaat? Halleluja. Ja, haat de persoon die naast jou is. Waarom? Je haat de persoon die naast jou is. Waarom? Het probleem is niet wat die persoon doet. Maar jij bevindt de rust niet. Jij hebt die rust niet. En daarom zitten wij thuis. Waar bid jij? De kerk. Ik bid nu thuis. Christus, de gemeente van het huis bestaat. Halleluja. Halleluja. Elke kind van God heeft een teken wat die Heer heeft gezegd. En in jouw leven ook een geest van God. En een geest van God. En die geeft jou dingen. En de gaven die jij jou geeft. En die is voor de kerk van de Heer. En jij zit thuis. En je profetiseert voor jezelf. Telt voor jezelf. En je doet ook een dienst voor jezelf. Je moet je markeren. Halleluja. Daarom vraagt de moeder en voeten geven. Maar dingen is, het gaat om het hart. Halleluja. Halleluja. Meerdere mensen vandaag die bevinden zich in de kerk. Het probleem is wat? Ze waren niet gekomen met hun hart. We zijn gekomen met hun voeten, met hun benen. Sommigen zijn gekomen met hun hoofd. De werken van de Heer gaat door je eigen gedachten. Het gaat de Heer, wat de Heer denkt over jouw leven voor jou. Je bent gekomen, je bent een leraar geworden voor de Je bent gekomen alleen maar over dit te gaan voor de meest van de Jij moet je parkeren. Alléluia. Genèse chapitre 7. Genesis hoofdstuk 16. Verset 2 à 4. Genèse 16. Verset 2 à 4. Genèse chapitre 16, verset 2 à 4. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Et Sarai dit à Abraham, voici l'Éternel m'a rendu stérile. Viens, je te prie, vers ma servante. Peut-être aurai-je par elle des enfants. Abraham écouta la voix de Sarai. 3. Alors Sarai, femme d'Abraham, prit Agar, l'Égyptienne, sa servante, et la donna pour femme à Abraham, son mari. Après qu'Abraham eut habité 10 années dans le pays de Canaan. 4. Il alla vers Agar et elle devint enceinte. Quand elle se vit enceinte, elle regarda sa maîtresse avec mépris. 5. Et Sarai dit à Abraham, l'ouvrage qui m'est fait retomber sur toi. J'ai mis ma servante dans ton sein. Et quand elle a vu qu'elle était enceinte, elle m'a regardé avec mépris. Que l'Éternel soit juge entre moi et toi. Amen. Alléluia. De Bijbel vertelt de vrouw van Sarai. Sarai die was goed in haar huwelijk. Toen ze met haar man uitkeerde. En ze gingen naar het land waar de Heer hun had gezonden. Ze had geen enkel probleem. Maar de Bijbel verklaart dit. Op een dag. Sarah die zei dit. De Heer die heeft mij vruchtbaar gemaakt. En de Bijbel zegt niemand die kan leven onder de genade van de Heer. Maar hier zegt Sarah, de Heer heeft mij onvruchtbaar. In een andere term, de Heer heeft mij behoeden van zijn genade. Dus wat heeft deze dingen haar gestuurd om te doen? De Bijbel zegt, ze heeft tegen haar man gezegd, ga met mijn slavin. En toen hij uitging met zijn slavin, werd de slavin zwanger. De Bijbel zegt, toen zij keek naar Sarah, begon ze haar te bespotten. Begon slecht over haar te spreken.
plaats dat zij zich moest toevertrouwen aan die woorden. Zij zei, de Heer die heeft mij onvruchtbaar gemaakt. En ze begon oplossing te zoeken op haar eigen manier. En de oplossing die ze had was dat haar slavin samen was met haar man. En toen Hagar het leden keek naar haar. En daar werd het erg. Luister volk van God. Er zijn heel veel dingen in onze levens. Dat wij oversteken. Dat wij herleven. De tijden zijn moeilijk geworden. Er is crisis in Europa. En nu al die frustraties. Heel veel mensen. In de plaats dat ze zoeken om terug te keren naar de Heer. Om een genade te vragen. Maar ze nemen hun frustraties. En ze zetten het op het levens van andere mensen. En op de manier waardoor we het zetten. En dat is wat haat. En dat is wat geen rust. En daarom vanmiddag. Hier is het hem aan tegen jou te zeggen. Doe met je eigen oplossing. Wees niet dat al je lasten zetten op mij. Ik zal jullie die rust geven. Je blijft maar niet op andere mensen zetten. Jij bent de eerste persoon die praat. Zij die met je man is geweest. En het creëert nu problemen. Wie heeft geen rust gezocht? De persoon die over de persoon die met jouw man is gegaan. Dat jij bent gekomen met die vrouw. Halleluja. Oh, halleluja. Halleluja. Laten we even de video's bekijken die we sturen via de social media. De prediking is voorbij gegaan. De pastor heeft goed gesproken. En wanneer hij in de dienst ingaat, heeft daar iemand getrapt op de buik. 1 minuut is de video. De hele prediking van 60 minuten. Alleen maar het moment waar de pastor op de buik heeft getrapt. We zijn nu zogenaamd bodyguards geworden van de slechte dingen te doen. We moeten waken voor elkaar. Zodat een ander niet valt. Maar in de plaats dat jij waakt voor een andere die persoon niet valt. Maar je begint alleen maar te waken voor het slechte van jou. Jij schrijft alleen maar het slechte. Maar het goede wat jou is aangedaan dan. David die zegt. Wat ik door maak in mijn hoofd. En dan is het grootheid van de Heer. Denk dat het goed is van de Heer. En dat is wat hij zegt. De persoon die kan jou zeggen. En doe jou goed. Doe jou goed overmorgen. Dat hij één fout doet. Dat geeft je aan een goede woord. En alleen maar die slechte woorden. Wat heeft gedaan voor mij? En je hart is alleen maar slecht. Verander je hart. Verander je hart. Waarom gaat het land onder? Iedereen die zoekt zijn eigen voordeel. En omdat iedereen zijn eigen voordeel zoekt. Als ze zien dat het goed gaat met jou. En dan denken ze alsof zij alles verliest en het komt allemaal naar jou. Halleluja. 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 Als hij ziet dat de Heer de volgende Sami opheft. Het lijkt alsof zijn bediening helemaal kapot is. Heb jij pastor Sami bediening gegeven? Als de Heer hem opheft, gaat hij zoeken. Zeg de Heer die pastor Sami. Je hebt nou heft mij ook omhoog. Maar in ons is zo hard. Er is zo rommel. Er is en je pastor Sami en het plaats met op de praat. Maar voor jou is het een gelegenheid om te bekeer je. Halleluja. Halleluja. De Bijbel zegt dat het was niet Hagar. Het was Satan. We kunnen zeggen, hier zoekt de rust. Laat me dit zeggen. Als je geen vrede hebt, ook al zoek je dat. Met de persoon die naast jou is. Het gaat niet. Halleluja.
persoon die naast jou is. Als jij geen rust hebt. Ook al ga je gaat spreken. Het gaat niet gebeuren. En de persoon die naast jou is, die zal meer rust hebben. Het probleem is wat? Je moet eerst zoeken de vrede te zoeken in jezelf. En dat is mijn beter. Ze rust. Voordat ik zeg, zoek de vrede met iedereen, moet ik eerst zoeken bij mezelf. De Bijbel verklaart. Op hetzelfde manier dat jullie dag bij dag gaan bij de heiligheid. Weet gij waarom het zegt? Maar als ik de rust niet heb, dan zal ik zoeken om te schelden, om te haten, om slecht te doen. Maar in plaats van mij te brengen naar de heiligheid, breng het mij alleen maar naar de zonde. Halleluja. Maar de persoon die rust heeft in zichzelf, en dat volgt hij. Het is moeilijk dat de zonde hem echt knecht. Halleluja. Als we elkaar vermoorden, het is omdat wij zelf. Er is geen rust. Na passage die we hebben gelezen wat Jezus zei. Je vous donne ma paix. Ik geef jullie mijn vrede. Ik geef jullie mijn rust. Boven. Boven spreekt hij over de Heilige Geest. Want wanneer hij spreekt over de Heilige Geest, zegt Jezus dit. Le consolateur. De trooster. En dan zegt hij het geest. Lorsque Dieu parle du Saint-Esprit, wanneer hij spreekt over de Heilige Geest, praat hij eerst over de trooster. Cela veut dire, dat wil zeggen, de persoon die de Heilige Geest heeft, die een kind van God genoemd is, het eerste handeling is dat de Heilige Geest komt doen in zijn leven, is eerst troosten. En jij zegt je bent een kind van God. Kijk met hoeveel mensen jij problemen hebt. Heb je de geest van God? Oh, wat voor God? Wat voor geest? Halleluja. Halleluja. Ook al zegt ze slecht over jou. Il console d'abord. En die troost eerst. Ze hebben slecht over jou. Maar ik God, ik ben met jou. Heb rust, heb rust. Halleluja. Halleluja. Maar jij en ik. Oh, ik ben een kind van God. Wanneer je profetie begint te zeggen, dan moeten we alle stoelen bij elkaar halen. Maar wanneer je klaar bent met de profetie, jij bent de eerste persoon. Kijk, met mij moet je geen grappen maken. Je gaat klein maken, maar ik kan je niet laten om hier te komen. Want je gaat zien wat ik met je ga doen. Hier spreken we over identiteit. Halleluja. Halleluja. Jezus wist wie hij was. Dus ook al was Judas naast hem. Om zo te spreken over Judas. Hij zegt, als ik kan spreken over deze mensen, kunnen ze. Hij zegt, die met mij zou zetten. Hij zou mij slecht doen. En hij zocht om hem te kofferen. Wat denk jij? Daarom heb je elke keer hartproblemen. Ze wandelen alleen met AV. De C laten ze achter wanneer je hun in rette roeren brengt. En het ding wat het C brengt, om roertes te krijgen. Niks gaat jou voorbij. Halleluja. Niks gaat jou voorbij. Geen enkel probleem gaat jou voorbij. Hoeveel minuten heb ik nog? 15 minuten. Oké. Ik zag Pastor Vina hier. Oké. Pastor Vina. Pastor Vina, vandaag heb ik iets te zeggen voor jou. De Heer zegt, hij is nog niet klaar met jou. En de dimensie waar de Heer met jou werkt, hij is nog niet klaar met het groeien of te werken in jou. Maar er zijn bepaalde dingen waar de Heer heeft gereserveerd voor jou. Bepaalde dimensies waar de Heer heeft gereserveerd voor jouw bediening. Hij zegt tegen mij om tegen jou te zeggen, bepaalde dingen. Zeg wanneer het slecht doet.
Laat het. Het is het manier waarop je omhoog zou gaan. Bepaalde dingen wanneer het pijn doet. Je kan ermee blijven. De Heer ziet jou ver. De Heer zegt tegen mij om één ding tegen je te zeggen. Zelfs wanneer het zo doet. Laat het. Alléluia. Est-ce que ça na maman? Oui maman. Zijn er 8 moeders die mij kunnen komen helpen voor? 8. Ik heb nog 15 minuten, ik wil eindigen. Oui maman. 8 moeders. Nazali moko. Deux rois, chapitre 4. 2 Koningen, hoofdstuk 4. 2 rois, chapitre 4. 2 Koningen. Boka pour l'équipe, il y a 4. 4 koto. 2 rois, chapitre 4. 2 Koningen, hoofdstuk 4. Non, 2 rois, chapitre 4, verset 1, tina 4. Vers 1 tot en met 4. 2 rois, chapitre 4, verset 1er jusqu'au 4e. Une femme d'entre les femmes des fils de prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. 2. Élisée lui dit: que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit: ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. 3. Et il dit: va demander au dehors des vases chez tous tes voisins. Des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. 4. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. 5. Alors elle quitta. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Elle lui présentait les vases et elle versait. 6. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils: présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit: il n'y a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Amen. Alléluia. Halleluja. Tout un texte, mon We quoi. hebben een tekst gelezen. Balo, il a besoin de moi, c'est mon prophète. Ze hebben gesproken over een vrouw. Mon père n'a pas la incolo makas. De Heer die had heel veel schulden. Il a prophétisé. Die had geprofetiseerd. Mais ayo kufa. Maar hij kwam te sterven. Tango balo ana kufi. En toen die man kwam te sterven. Bible lo betiki mwasi na nyongo. De Bijbel zegt: hij had de vrouw gelaten met Atiki schulden. mwasi na ba problème. Hij had de vrouw gelaten met problemen. Atiki mwasi na ba situation Hij difficile. had de vrouw gelaten met moeilijke omstandigheden. Elle a yebite ba situation na tikaki mwasi. En ik weet niet de situatie waar de vrouw mee Entourage na ye ba salaki ndenge met ni. haar omgeving, hoe ze waren. Est-ce que saleka na pena ba entourage na ye? Had ze de rust met iedereen in haar Est-ce que omgeving? ba no poursuivre pena entourage na ye? Was zo goed met haar omgeving? Na yebite. Dat weet ik niet. Mais Bible lobi na ngaba. Maar de Bijbel verklaart. Mukolo mususu. Op een dag Bakute na ponsakoli. kwam ze de spreker tegen. Ayebisi mosakoli. En ze zei tegen de spreker: Mobali na nga salaki prophète lokola yo. mijn man die was een profeet net als jij. Mais tango akufi. Maar toen hij kwam te sterven, Atikeli nga ba nyongo. hij heeft mij achtergelaten met schulden. Ayebi nenga osala te na Ik mwana. weet niet wat te doen met mijn zoon. Na yebi pas na osuka te. Ik weet niet waar ik zou eindigen. Et je suis sûr En ik weet zeker, que lokola grâce epesa makana batu. omdat er genade gegeven is bij de mensen. Contact ya mudana ngolu. En dat mensen genade hebben. Epesa ape mutana ngolu. De persoon die genade heeft, die Ata schrijft si mwasala ba na osakola. En ik weet dat die vrouw ook aan het profetiseren was. Merci mwasa prophète ba na parala. Ik weet dat de vrouw van de profeet ook in tongen sprak. Mais yango sali te ka manke eloko na ndaku na ye. Maar het heeft niet gedaan dat zij dingen ontbrak. Yo kana yebisa yo. Laat me niet tegen je Ka zeggen. problème lukana la ba pembe na yo. De problemen die je stuurt met de mensen die naast jou zijn. Epesa na ngo solution makambo za na
Maar ze hadden achtergelaten met schulden. De profeet die gaf haar, die vroeg haar, die stelde haar die vraag. Hij zei, God, hij gaat de genade niet weghalen van jou. De genade is voor jou. Maar jij, ga naar de buren. Neem vazen. Ik kom ermee. Wanneer je komt, sluit de deur. En neem een klein beetje olie die je over hebt. En begin te gieten in al die vazen. En je zal de wonder zien van de Heer. Je zal de genade zien van de Heer. Ze zeiden, deze vrouw ging heen. Ze ging bij de buren. Ze nam de vazen. Ze kwam terug. Ze ging in huis. En ze deed de deur dicht. En ze riep haar zoon. Kom bij de eerste vaas. De vaas is vol. En de tweede vrouw kwam. Kom met die vaas. De vaas is vol. De derde vrouw kwam. Kom met een andere vaas. De vaas die was vol. Kom met een andere vaas, zoon. De wonderen die bleef doorgieten. De wonderen die bleven doorgieten. En de vaas die was vol. Dit zijn de buren met wie zij niet goed is. Dit zijn de buren met wie zij niet goed is. Dat wil niet zeggen dat zij geen vaas hebben. Ze hebben ook vazen. Maar ze hadden die samenhouden. Ze nemen alleen maar deze vazen. Maar de Bijbel zegt. Ze vroeg aan de zoon. Geef me een andere vaas. En de zoon die zei. Van de mensen met wie jij samenhangt. Heb ik geen vaas meer. Alles is goed. De Bijbel zegt dus dat zij. En de olie die stopte. De olie die stopte niet. Het stopte niet. Maar die vazen die waren klaar. Er waren genoeg vazen. Maar de mensen met wie ze niet samenhangen. En met deze mensen hadden die ook capaciteit. Capaciteit om de olie te ontvangen. Afhankelijk bij de relatie. Laat me dit tegen jou zeggen. Want ik heb vangen die hele vijf om hier te dalen op jouw verleden te oplossen. Hier te kijken naar de persoon die jou is. Persoon met wie jij niet goed is. Persoon met wie jij niet goed is. Met wie jij ruzie hebt. Wanneer de vaas. Wanneer er geen vaas meer waren. De olie stopte. Jouw wonder. Als je naar de dood gaat. Ga door de rust te volgen. Jouw wonder. Als je niet wil zien. Ga door de rust te volgen. Als je zegt, ik heb alleen maar deze vier met dingen samenhangen. En deze mensen met die samenhangen. En de olie. Die stopt. En de Heer Zambe monene Chikangana yebaza Takutisako Helikana kemo Alachaninga Onani yaka Na helikia famoto Oyebugisi konima Ezali yobesu Nepesaka bolingo na moso ya tikala na bana Yesu mobali akenda ezali yo Yesu edani ayaka na elikepa moto oya kutela baboti ezali yo Yesu yango na sotatola bolingo na yo En als je dat kind wilt zien, hij is om naar te kijken. Waar kan ik het geld vandaan krijgen? En daarom zullen we deze geld doneren aan hem. Met de
ene rona ngai po azwakis ayina mboko oyo ndenge totie boye medicijnen na bolingo ya medische verzorging krijgen. tozali kozela yango na prière En we willen daar ook voor bidden. tobengi tous les servantes de Dieu En wij roepen oyo bauti alle, libanda batelemi alle bazele mbongo dienaren oyo van prière God ntango bazwa mbongo wana die van buiten loboko ya opkomen, nzambe dat zij toka batémoignage totelemi s'il vous plaît basali libanda alle telema dienaren en dienaren die van tozele buiten afkomen. mbongo na prière En laten we totikali bidden. tokangi miso En wij sluiten ons op. yakanga miso bayongo bondeli nzambe En beginnen mbongo oyo totindi deze toka témoignage Laten we te mwana wana azwi guérison dat hij zijn genezing heeft yakanga ontvangen. miso En toyali sluit bondeli op. misala na nzambe tobondeli. Laten we bidden. Bondela bebe bondela kanga miso bondela bebe Bid geliefde, sluit je ogen. bondela bebe bondela Bid geliefde, bid. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Communiquer presque tout ce que presque déjà. Alle mededelingen hebben we To gegeven. communiquer sika obri ndako oyo ebaka tute eza mabe. Het huis die Biso hier na Hollande hier in Nederland. biso ela mboka miliki. Het is het land van Biso na mboka na biso na miliki. Tellement miliki eleke ebele to Er is te gentil. veel melk. Dus dat Bambai zou biso na aardig Hollande zijn. ta baboga. Kijk, mooie mannen. Basi totala bakitoko. Kijk, mooie vrouwen. Na Yesu In Jezus tozali kitoko. zijn we mooi. Tozali malamu. Zijn we goed. Alléluia. Ça peut aller bien aimé. Zonder vertraging, Tozoyamba. geliefde. Délégation oyo euti na France. Uit Frankrijk komt. Papa Lusolo Papa Loesolo. aza na délégation oyo nde bakopelaki oyo auti France akotelema mpo afin Hollande toyamba Dat bino. wij jullie kunnen ontvangen. Délégation euti oyo France. De groepje uit Frankrijk. We komen allemaal uit Frankrijk. Papa, oza Hollande. Zamba pamola bino. Mogen de Heer jullie zegenen. Batike. Mboka ya kombo ya Yesu. Alleen maar voor de naam van Jezus. We Ata zijn yoboko. gelopen. Te Hollande. Beto sa boka. Laten we nogmaals klappen. Délégation Bruxelles. Madame Telema. België. Mais Bruxelles, Belgique, Telema. België. C'est pas drapeau. C'est pas drapeau, Bruxelles. Belgique, België. Bruxelles. Allemagne. Duitsland. Na Ombia wana. Gofela. In Ombia. Moeten jullie meenemen. Ese mezana pineta ka papa. Vreugde is in het huis van. Alléluia. Esuki bomote. We eindigen niet. Délégation Angleterre.
anglais. I love you. Mais vous avez Hollande. Mogen de heren jullie zeggen. Halleluja. Laat het niet de laatste zijn we zo. Zo zijn Alléluia. Amen. Dat de duivel hij is délégation Suisse ya yaba Suisse hij zou ook nog een groep uit Zwitserland komen, maar helaas door omstandigheden Suisse komen. Ja, Italië naar Naples. En niet zo weer. Italië. Er was ook een groep die uit Italië zou komen. Maar die is nog... Halleluja. Met wie gaat het ook? Maar we willen toch ook... Mais l'année prochaine, Alléluia. D'ailleurs, niet zo. Moeder Gina is niet alleen. Met mijn eigen kracht. Ik heb echt moeders, hè. Die moeders, hè. Waar zijn alle moeders van eenheid? Moeder van eenheid. Alléluia. Amen. Délégation. We hebben echt goed. Association. We hebben ook nog een gemeente van Angolees. C'est un petit exercice, hein, parce que vous avez des muscles alors. Ancien, tu peux me casser la cuillère, non, la fourchette que tu as. Et puis papa, le nom c'est Bishop. Oh, tout me respect Bishop. Alors, est-ce que vous pouvez me casser la botte de couteau que j'ai entre mes mains? Ah oui, parce que je vois que en plus le Bishop, ils ont la force comme Samson. Hein? Oui. Oui, oui. Non! Ou bien tordre, voilà le mot. Est-ce que tu peux les tordre? Voilà. Tu peux les tordre. Toi, tu peux tordre. Vous avez vu ce qu'est devenu la fourchette? Hein? Merci, hein? Merci. Alors, on va voir le travail du Bishop. En plus, c'est un Bishop. Mais nous tourne ça. Allez, la force de Samson, la force de Samson. Bishop, qu'est-ce que tu as remarqué? J'ai remarqué, ça bouge même pas. Ça bouge même, hein? Ah. Merci, Bishop. Écoute. Pas tout la fourchette. Merci. La fourchette est tordue parce que seul on ne peut rien. Mais regarde. L'homme de Dieu a toute la force. Et il n'a pas de pic cassé. Parce qu'il y en a plusieurs. Dans plusieurs, vous avez des dons différents. Vous avez des qualités différentes entre vous. Et manifeste ces valeurs, ces dons, non pas dans la jalousie, dans l'amour. Le terme que vous avez choisi, la paix, et quoi? Et la sanctification sans laquelle, moi je suis enseignant. La paix, c'est l'absence de conflit. C'est-à-dire en moi-même, les conflits sont absents. La sanctification, c'est être coupé du monde pour devenir saint. Chacune de vous doit être coupée par rapport au travail que vous faites. Alléluia. La botte symbolise l'unité. Il n'y a plus une femme, mais plusieurs femmes en un. Christ est au milieu de vous.
et le travail ira de l'avant. Mais il y a quelque chose qui manque. Tous les bishops, prophètes, révérends qui sont dans la salle, les hommes, j'aimerais vous voir debout s'il vous plaît. Les hommes qui tiennent l'église, qui est à la tête d'une église, vous pouvez vous lever là où vous êtes. Il y en a plusieurs, beaucoup ne sont pas là. Mes chers pasteurs, écoute mon conseil. Mettez-vous derrière ces femmes. Les problèmes des femmes que vous avez dans l'église, si c'est la vision qu'elles poursuivent, vont être solutionnés. Ceux qui sont venus de la France le savent, hein? Ils ne me diront pas le contraire. Maman Louzolo a été l'ami de tous les pasteurs de France. Gina, Maman Louzolo, ta maman. Je n'ai pas envie de dire ce que Maman Louzolo t'a laissé comme message. Je n'ai pas envie de le dire. Mais je sais que tu étais choqué. Maman Louzolo qui te parle, Gina! Et 4 jours, tu entends, elle est décédée. Fortifie-toi. Mais sache une chose. Elle était avec les pasteurs. Quand elle organisait, elle allait voir les pasteurs. Ma réunion, les orateurs, les oratrices, les billets, l'hôtel, il me faut 15 000. Donne-moi ta part. Donne-moi ta part. Donne-moi ta part. Les gens de France sont là. Chaque pasteur contribuait. Et Maman Zolo n'avait pas de dette. Le problème était résolu. Pasteur, plus que vous allez les faire, à cause de toutes ces femmes-là, vous qui les faites, vous serez bénis. Parce que c'est lui qui donne qui est béni. Alléluia. Alléluia. Avant que je ne termine, vous pouvez vous asseoir, mes pasteurs, merci. Avant que je ne termine, voilà les comités, mais avec vous. Vous savez travailler avec le Seigneur et pour le Seigneur. Soutenez ces femmes-là. Non pas pour critiquer. Soutenez. Devenez colonne. Devenez pilier. Regardez cette salle-là. Il y a des colonnes. Si on arrache ces colonnes-là, le sol, non, le toit va tomber. Devenez des colonnes dans la prière. Que Dieu vous bénisse. Prenez place. Et j'arrive à la fin. Amen. J'arrive à la fin. La fin, regarde. J'ai ramené des cassettes vidéo. Ces vidéos, que l'âme de cette femme repose en paix. Elle a travaillé sans arrêt. À part la France où elle habitait, elle a sillonné le monde entier. Mais laissez-moi célébrer, laissez-moi honorer la Hollande. Le pays où elle a fait 25 voyages, c'est la Hollande. Soutenir les pasteurs, soutenir les églises, soutenir les femmes, soutenir les couples. Je n'invente rien, vous êtes là. S'il faut que je commence à citer les noms et que vous êtes debout, je peux citer, mais je n'ai pas envie de citer les noms. Alors par la grâce de Dieu, nous avons sorti le travail qu'elle a fait. Mes amis, l'ouvrage de quelqu'un prend de la valeur quand elle n'est plus en vie. Amen. Nous avons appris à l'école Pablo Picasso, n'est-ce pas vrai? Mais on compte parce qu'il était artiste peintre d'une grande renommée. Mais remarquez aujourd'hui, les tableaux de Pablo Picasso continuent à être vendus. Quand vous allez dans les expositions, vous trouvez un petit tableau, on le met 500 000 €. Et les gens achètent. Pourquoi? Le nom. Pablo Picasso. Une deuxième femme, Catherine Kuhlman, que vous connaissez bien, c'est une Américaine. Les cassettes de Catherine Kuhlman, dès que ça sort, ça ne traîne pas parce qu'ils se disent
Moi, béni, si je suis debout, c'est grâce à Catherine Kuhlman. Elle a fait un grand travail, cette femme. La dame que vous avez connue, qui a épaté la Hollande. Voilà le travail qu'elle a fait. Tous ces messages sont sortis. Je peux citer les titres, mais à cause du temps. À la fin, je vous en prie, parce que vous l'avez aimé, gardez des souvenirs. Et autre moyen d'évangéliser, tu peux acheter pour quelqu'un qui ne connaît pas le Seigneur, qui l'écoute. Ou quelqu'un qui connaît qu'il y a des problèmes dans son couple, achète. Parce que tout le travail qu'elle a fait est ici. Ministère, couple, la vie chrétienne. J'ai ramené, j'ai laissé tout auprès de Chantal comme protocole. Vous allez voir tout là-bas dehors. La cassette avec pochette, 10 €. Mais la cassette sans pochette, c'est 5 €. Il y a les rondelles. Ça s'appelle rondelles. Il y a les rondelles qui sont là-bas. Chantal, elle est où comme ça? Je vais rajouter ça. Donne ça à Chantal. Rajoute à Chantal. Perdido eu estava, tu me tinhas achado, meu Senhor. Tu sofreste lá na cruz pelos meus pecados, meu Senhor. Je t'ai perdu,